Meneer de voorzitter, ministers, collega's. Drama dit weekend. Drama dit weekend en afgelopen dagen in en rond de Middellandse Zee. Honderden mensen, mensen zoals u en ik allemaal, op zoek naar een beter leven. Of kunnen we beter spreken, op zoek naar een leven. Wanhopige mensen vooral op zoek naar een toekomst voor zichzelf en hun kinderen, die sterven in de meest gruwelijke omstandigheden. En inderdaad, vandaag verdienen mensensmokkelaars miljoenen aan deze situatie. Een goudmijn dus voor criminelen. Dit moet dringend gestopt worden. De aanpak van mensensmokkel en uitbuiting is dan ook cruciaal en is een dringend eerste aandachtspunt voor het beleid. Daarnaast zijn we ervan overtuigd dat deze vluchtelingen, dat deze mensen in nood, moeten geholpen worden, gered worden en zo snel mogelijk opgevangen worden in humane omstandigheden. De Europese Unie en ook onze regering heeft daarom op korte termijn een aantal zeer concrete acties voorgesteld om nu dringend de ergste nood te ledigen. Maar daarnaast, het is hier al gezegd, heeft Europa, net als België, dringend nood aan één coherent beleid waarbij asiel en migratie hand in hand gaan. We maken er best ook een positief verhaal van. Migratie kan, goed aangepakt, veel mogelijkheden bieden. En wij pleiten er al langer voor om meer economische migratie toe te staan. En inderdaad, mevrouw Langry, in zaken asiel pleiten wij ook voor humanitaire visa en de toepassing hiervan. Want uiteraard moeten wij op dit moeilijke moment oplossingen bieden op zeer korte termijn en snel ingrijpen. Maar op lange termijn beseft iedereen dat de nadruk moet liggen op een grondige aanpak van de onderlinge oorzaken van deze crisis. Of beter moeten we blijven trachten te proberen de oorzaken van deze migratie weg te nemen en de plaatselijke opvang te gaan ondersteunen. En onze vicepremier Alexander De Croo heeft vanuit zijn departement ook steeds gepleit voor extra aandacht voor deze ontwikkelingsinspanningen in landen van oorsprong en in deze zeer kwetsbare gebieden. Ik kom tot slot, meneer de voorzitter, meneer de minister. We zijn verplicht om ervoor te zorgen dat de mensen in nood op een legale manier naar veiliger plaatsen kunnen gaan en de noodzakelijke opvang kunnen krijgen. En we zijn dan ook tevreden dat extra inspanningen worden geleverd in het kader van resettlement. We hadden ook begrepen dat België zelfs meer plaatsen voorstelt als diegenen die nu door de Europese Unie worden voorgesteld op dit moment. Vandaar onze vraag aan u, meneer de minister. Kan u meer duiding geven over de maatregelen op korte termijn? Zijn er nog praktische en juridische obstakels om deze uit te voeren? En welke maatregelen ziet u eventueel bijkomend nog op langere termijn te nemen om deze crisis te bedwingen? Dank u wel. Merci, madame Gabriels. La parole est au ministre. Merci, Monsieur le Président, chers collègues. L'ampleur de la catastrophe maritime survenue au large des côtes libyennes le week-end dernier a, après tant d'autres drames, comme celui de Lampedusa en octobre 2013, rappelé l'urgence de la situation en Méditerranée. Et l'Union européenne a réagi de manière immédiate. Dès lundi, un conseil jumbo des ministres des Affaires étrangères et des ministres de l'Intérieur s'est réuni à Luxembourg et nous avons bien entendu tout d'abord tenu à rendre hommage aux victimes de cette catastrophe. Mais les ministres, et mon collègue ministre de l'Intérieur Jan Jan Bon comme moi-même, tous les ministres ont soutenu les trois axes prioritaires définis par Madame Mogherini, la haute représentante de l'Union pour la politique étrangère. Il faut lutter plus efficacement contre le trafic des êtres humains. Il faut assumer nos responsabilités en termes de protection internationale. Il faut renforcer la surveillance des frontières et augmenter les capacités de sauvetage. Je ne reviendrai pas sur ce que, Monsieur le Président, nous faisons à moyen long terme pour stabiliser la situation dans un certain nombre de pays d'origine des migrants, que ce soit par des actions militaires auxquelles nous contribuons en Irak ou par la volonté de mettre en place un gouvernement en Libye. Mais je tiens à rappeler que nous intervenons aussi de manière humanitaire. L'Union européenne et la Belgique en particulier se trouvent parmi les premiers contributeurs en la matière. Et c'est vrai, nous avons, comme l'ensemble de nos partenaires, fermé bien entendu, pour des raisons évidentes, nos ambassades, que ce soit à Damas ou à Tripoli. Cela étant, la Commission européenne a par ailleurs présenté un plan d'action en 10 points pouvant être mis en œuvre à court terme, qui a également reçu un large soutien, dont celui de la Belgique. Cet après-midi se tiendra effectivement un Conseil européen extraordinaire
qui devra adopter une déclaration se fondant largement sur le plan d'action proposé par la Commission. Natuurlijk moeten wij realistisch blijven. Het zou een illusie zijn om te geloven dat het in de praktijk brengen van de verklaring een definitieve oplossing zal bieden voor de crisis in het Middellandse zeegebied. De factoren die aan de basis liggen van deze problematiek, de extreme armoede, de conflicten, de voedselcrisissen, de klimaatveranderingen, zullen niet van vandaag op morgen opgelost zijn. Naast maatregelen op korte termijn blijven een globale strategie en structurele oplossingen noodzakelijk. Deze zullen overigens het voorwerp uitmaken van een mededeling Europese agenda voor migratie die op 13 mei verwacht wordt vanwege de Commissie. De maatregelen die in de verklaring van de Europese Raad voorzien zijn, moeten hoe dan ook bijdragen om een oplossing te vinden en vooral om levens te redden. In de eerste plaats moeten er meer middelen komen voor de Triton en Poseidon operaties. De Europese Raad zou moeten beslissen het budget van deze operaties te verdubbelen, wat zal zorgen voor een grotere aanwezigheid op zee en bijgevolg voor het versterken van de capaciteit om levens te redden. We steunen deze versterking. De strijd tegen de mensensmokkelaars moet ook op een meer efficiënte wijze gebeuren. Hun schepen moeten vernietigd worden. Er moet verhinderd worden dat zij schepen kunnen aanschaffen. Hun goederen moeten in beslag worden genomen. Vanuit deze doelstelling zou de Europese Raad overigens een mandaat moeten geven aan de hoge vertegenwoordiger om een mogelijke GVDB-missie voor te bereiden. De operatie Atalanta, die werd ontplooid om de piraterij te bestrijden, kan een precedent vormen waaruit we lessen kunnen trekken. Deze optie zou echter vereisen dat een aantal juridische vragen uitgeklaard worden. Men moet ook op meer intensieve wijze samenwerken met de landen en organisaties van de regio en de regionale beschermingsmogelijkheden versterken. Il faut aussi que la politique européenne d'immigration et d'asile assure le nécessaire équilibre entre responsabilité et solidarité. Il faut que les pays de première ligne respectent l'acquis de l'Union. Il faut que les migrants soient enregistrés. Il faut que les États membres concernés respectent les dispositions de l'Union en termes de conditions d'accueil et de procédures d'asile. Mais il faut aussi faire preuve d'une solidarité européenne. Nous sommes disposés, si ces conditions sont réunies, à examiner les possibilités de relocation, transfert à partir d'un autre État membre, de réfugiés reconnus dans des situations d'urgence. Nous sommes également favorables à ce que l'Union soit plus ambitieuse en termes de réinstallation, transfert à partir d'un État tiers, de personnes vulnérables. La Commission européenne entend lancer un projet pilote visant à permettre d'accueillir 5000 personnes. Lors du Conseil de ce lundi, nous avons plaidé pour une approche plus ambitieuse en prévoyant 10 000 places, ce qui pour la Belgique reviendrait à accueillir plus ou moins 250 personnes en plus durant les 2 années qui viennent, comme proposé par le secrétaire d'État Theo Franken, secrétaire d'État à l'asile et la migration. La Belgique, Monsieur le Président, entend participer à l'effort commun par d'autres moyens. We zullen personeel, debriefers, ter beschikking blijven stellen van het agentschap Frontex ter ondersteuning van de landen van de eerste lijn en we zouden hun aantal ook kunnen verhogen indien het agentschap dat vraagt. We zijn bereid om middelen in te zetten voor de gemeenschappelijke operatie in de Middellandse Zee. In functie van de met de Europese partners vastgestelde noden kan Defensie, volgens de minister van Defensie Steven van de Put, haar commando- en logistiek ondersteuningsschip Godesia inzetten. Er kunnen ook andere vormen van ondersteuning worden overwogen, zoals gedetacheerde teams op schepen. België zal overigens preventief blijven werken door haar ontwikkelingsinspanningen in de landen van oorsprong voor te zetten, maar ook door de samenwerking met deze landen en de doorreisland te versterken. En en fonction, Monsieur le Président, chers collègues,
des décisions qui seront traduites dans les conclusions du Conseil européen aujourd'hui, nous mettrons l'ensemble des moyens en œuvre au départ des différents départements de l'intérieur, de la coopération, de la défense, de l'asile et migration et des affaires étrangères. Dank u, meneer de minister. Ik heb begrepen dat u heeft uitvoerig geantwoord uit naam van de regering. Dus ga ik nu tijd maken voor repliek. Meneer de minister, ik wil u ook namens onze fractie bedanken voor uw antwoord. Ik ga het woord tevreden niet gebruiken, dat zou in deze context wat ongepast zijn. Maar onze fractie kan toch vaststellen dat de regering zich onmiddellijk geëngageerd heeft om een aantal acties bijkomend op te zetten en zich inderdaad solidair toont, niet alleen met andere Europese landen, maar vooral solidair met mensen die in deze noodsituaties verkeren. Wij willen als fractie vooral ook de bevoegde ministers in dit dossier oproepen om samen te blijven aan die Europese kaart te trekken, zodanig dat we in een globale Europese context tot een meer humane oplossing van dit dossier kunnen komen. Want als democratische en humane samenleving kunnen wij niet langer aanvaarden dat de Middellandse Zee een massagraf wordt voor vele mensen. Maar we volgen dit dossier van nabij op. Dank u wel. Dank u, mevrouw Gabriels.